Ja, het was de bedoeling dat ik een gasminer zou, maar daar hiek net een soort nocht om. Dat zat waan dat er een skip kwam. En dat was een zwartblij skip en die is in 2009 kwam. En toen hebben we nog wat andere skip erbij gehad, maar dat werd al gekrekt net. En allebei mooi zoens en mooi makkelijkheid en goed karakter. We kwamen heel tijd weer uit bij het zwartblij skip. Ik ging net wat met skiën, maar als jongetje zijn hier wel hintjes en knien en we hebben van alles van cavia's. Neem het maar op. Ja, dan krijg je wat aardigheid om, hè. Als wat nu het binnen en dan zie je, nou, dat er een keer lampjes bij. Nou, van het ene komt het oren. Ik zeg wel eens, je hebt een skierpenziekte, dat je er eentje mooi besmet bent en dan ga je er maar terug. Dan word je meer. Sup, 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 sup. Kom maar. Kom maar. Hey! Wat erop staan nou? Soep, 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 soep. Kom maar, soep, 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 soep. En waarom robst u dat? Waarom roep ik dat? En dat roep ik omdat ik dat van eenmaal leerd heb, die dat vroeger ik bij de ski deed. En dat heb ik gewoon genomen. Ja, ze zijn er al. Ze zijn er al, dus dit is lachen. Ze kennen het lood. En hoe vaak is er naar de ski op dag? Alle dagen een stuk bij de ski. Het goed net lang, maar dan heb je ze alle keer even schoenen. Dan weet je dat alles zoen is. Dan weet je dat ze er alle keer binnen. Want dan kan vanzelfs in een waairide, dan kunnen ze in een voortrijden. Nou, neem het maar op. Ja, niet zien we bij een liedstikje graaien, maar dit is nog een aardig stukje loon. Dit is in de beste hoeken, maar ze zijn hier gelukkig net een soort in een rijden. Ze zijn met name op een polderdijk. En dan is het gelukkig nog toe zien. Het is op papier is het nog altijd een hobby. Gewoon zeggen dat het een obsessie is. Maar ja, ik ben knap fanatiek. Dit december hebben we het allereerste erkend vakcentrum van Nederland. Dat komt er eens op del. Door wie is het eigenlijk zelf wat te lui om een liedstikje te gas mee? Ja. En nou is er een beulen vol werk van. En nu heb je er een beeld vol werk van, ja. Ja, daarom zou ik had je één keer met de skierpenziekte beginnen en dan valt het net om dat te remmen. Net in de aardigheid. Wat hoorde ik daar? Ja, nou beginnen hè? Wat jammer. Wat? Soep, soep, soep. Hey, kom maar. Weer de verkeerde. Kom maar. Hey. Weer de verkeerde.